Partij voor de Dieren wil minder dieren in de veehouderij, maar dat betekent niet minder boeren, integendeel. De afgelopen 20 jaar is het aantal boeren in Nederland gehalveerd, van 100.000 in het jaar 2000 naar 52.000 vorig jaar. Dat moeten we stoppen. Het aantal dieren is in diezelfde tijd namelijk niet verminderd, soms zelfs gestegen. Boeren hebben maar twee keuzes, of ze worden intensiever of de bedrijven vallen om. De Partij voor de Dieren wil boeren helpen naar een omschakeling naar een duurzame, eerlijke landbouw. Met minder gifgebruik, minder dieren en een eerlijke prijs. Dat betekent ook dat we boeren moeten helpen tegen oneerlijke concurrentie uit het buitenland. Daarom is de Partij voor de Dieren bijvoorbeeld tegen vrijhandelsverdragen.